Wat hast u in de hand? Wat is dat? Ja, een box. Maar jij niks. Nee, hij is leeg. Mijn box zit nou aan. Maar die lijkt Oh ja, dat is helemaal hipsterwerk, hè? Als je een box hebt. zeker. Mooie muziek dan. Maar wat voor muziek draai je dan? Ik wil wel weer dan. Geweldig. Dus ja, dat gaat er, hè? Die kraan. Oh, wat een geweldig ding, hè? Shit. Je moet een kraan hebben, je moet zijn in de stad. Draai je wel? Ja. Ja, ik zit het reed lampje. Nou, ik ben nou op dit moment nog even in Ljout. Hallo? Ben we scherp? Hartstikke leuk om jongen meestal naar de Friese vlaggen. Wat zei ik nou? Stabiel filmpje, hè? Achter de camera voor zelfs weer Jorn, de stagiair, die we leren matten om te filmen. Nee, maar leuk om jongen naar de Friese vlaggen. Oh, iets meer. Wat is dit? Kruispunt hier. Ik moet een paar kantoorstoelen ophalen in Dokkum. En ik dacht, we gaan onderwijs. Stap je naar onderwijs naar Dokkum. Een heel moeilijk verhaal dit. Ik kan het gewoon in een vloeiende vorm vertellen. Want dan mag ik de wereld knippen natuurlijk. En het beter en wat simpeler voor mezelf, maatje. Wijs naar Dokkum ta, dan kom ik echt langs Damwoord. En er wie vorige week in, die reageerde op het filmpje uit de Westereen. Die zei van, hey, je oors een keer naar Damwoord ta. Nou, ik denk, 2 vliegen in 1 klap. 1 en 1 is 2. Weet ik wat zou je zeggen. Het is helemaal loeren wat hier gebeurt, hè? Zo. Nou, hartstikke mooi. Damwoord, hè? Altijd leuk hier. We gaan het winkelcentrum even in. Maak je wat vregen, meneer? Je bent een grote cola-liefhebber? Ja, zeker. Ja? Ja. En ik heb een speciaal merk cola, want ik zou dit het AH-merk Celsius ook wel. Ja. Je ben je fan van Coca-Cola? Nou, cola is cola. Nee, maar ik heb eigenlijk niks uit. Ik vind het al wel lekker. Maar ik zou dit wel Pepsi Max, toch? Nee? Dat is suikervrij. Ja, Dat is een bewuste keus. ja, want ja, ik wil net dik worden. Geweldig. Ja, dit is dus je bent in het winkelcentrum van Damwoord. Het is hier echt, ja, het jacht is hier wel goed hier. Het is een beetje, hoe moet ik het ook zeggen? Het jacht is, ja meneer, mag ik je wat vragen? Nee, ik ga haast. Je was haast, maar mij zo snel hinnen dan? Apotheek, ja, dat is echt belangrijk vanzelfs. Nou, deze man die zit je toch wat te appen, die had geen haast. Dat is ook zo wel. Nou, ik dacht van, we staan in zo'n mooi winkelcentrum, maar je staat in de telefoon te zien. Ja, maar ik moet even nog lezen met mijn vrouw. Oh. Voor iets belangrijks, dus daarom doe ik dat. Anders zie ik het net dingen. Nee, dan word je natuurlijk één keer de kast die aan je. Tuurlijk, daarvoor ben je hier. Ik ben hier de dingen te helden, net om alleen op mijn telefoon te zien. Ja, kan je me zeggen, en meer dan in? Lekker, hè? Het zijn heel goede slachters hier. Met shame, die piekenpoort neer. Kippenbouw. Heerlijk. Sorry? Ja, Ja? wat is het nou? Nee. Nou, wij vinden het wel een mooi winkel. Wij gaan hier klaar. Nou komt het. We missen de marskramer. Sorry? De marskramer. Ik zie het daar, maar die is er niet meer. En dan moest voor alle liedse denkjes, moest naar Dokkum. Even een liedje cadeau zien, kiest je niet met lonen. Maar verder heb ik er niks op zien. Is alles prima. Het is op zich wel een bescheiden winkelcentrum. We zijn nu 2 stappen dingen. We zijn aan de andere kant van het centrum. Maar zijn we zien wat er aan de achterkant van het centrum is. Zo dan uit, maar het is aan de achterkant bij of de voorkant, of maakt dat niks uit? Dat weet ik ook niet. Daar is een ingang en daar is een ingang en hier is een ingang. Ja, maar is dit nou de hoofdingang of net? Of Dat is de hoofdingang. is die nou eigenlijk aan de achterkant van het centrum? Nou, aan de zijkant eigenlijk. Oh, oké. Ja, nee. Meneer, maak je wat vrij, hè? Kom maar. Ja, ja, wat vind je van het winkelcentrum hier in Damwoord? Prima. Niks mis mee. Is dit voor de NOF? Zullen we eens naar YouTube? Nee. Ik weet niet wat het is. Nee, we zijn oudere mensen, hè. Je moet een familie maar. Oh, ben je een familie, man? Hoe lang is het nog tijd? Nou, ja, langer nog. Nou, hoeveel tijd wil je nemen? Ik ben echt een familie, man. Dus ja? Ja, Nou, zeker. Wat zei er van de week van? Nou, Knef vertelde, de hond wint langzaam. De zo'n 50 seconden achter de Ferraris en de Mercedes. Ik meen dat gas die op mijn ronde zetten is. Vettel, hè? Foutje van Vettel, ja. Ja, en die wil ook naar wie het nou terecht dat een straf kregen had, ja of nee? Eerlijk antwoord, nee. Het is geen fietser, het is geen damien. Je moest even tot het gas heen. Dus die man die hoe abaseerd is, hij moest hem. Nou, weet je wat ik zo vervelend vind? Dan hebben we 2 races nog aan, Ja. Monaco en Canada. En beide keren dan eindigen meestal op een bepaalde manier, maar dan wordt het letterlijk weer andersom gedraaid. Klopt. Dat is te waardeloos. Stappen niet in de pit stonden heen. Dat is foutje in de pit. Ja. Nog een keer zijn we aan. Geweldig. Goeiedag, maak je me vrije? Nou,
Nou, ja, wat heb je met neer? Oh, nee, ik. Waarvoor? Is je een feest of zo? Dat je van de beveiliging bent? Nee, we zijn gewoon aan het werk. Bij de Lidl. Saai, dan kan je natuurlijk maar op praten. Voor de, zo van, nee, er mag nog een malkenbier komen. Alles, hè? Ja, alles. Ja, hè? Ja. Van, nou, wist ik voor het West dit weekend? Nee. Nou, soms. Ja, oké. Op beperkingen met tot zeg maar, de hoognodige communicatie. Zoveel mogelijk, maar het moet wel een beetje mooi blijven, hè? Het moet wel een beetje leuk blijven. Ja. Wat viel van het winkelcentrum hier in Damwart? Dus voor Damwart is een prachtig winkelcentrum. Voor Damwart wel, maar voor een opplak weer het net mooi West? Of? Nou, als je ik kom van het Zertogenbos. Oh. Ja, dat is 3 maal groter dan Damwart. Maar als je uit Zertogenbos komt, wat brengt je in Damwart dan? Ja, mijn vrouw kwam uit de huidige. Ja. Je lust niet voor werk, nee? Ja, mooi toch? Ja, mooie muziek toch? Ja, deze vinden we ook wel mooi toch? Wat dan echt nog wel heel mooi muziek is, gewoon Nederlandstalig, die oude piratenhits en zo. Nee, maak ik hem eens op ziekje? De piratenhits. Ja, nou komt het, hè? Ja? Ja, dit ben dus die fijne piratenhit. Oh, je mag wel een brede muziek smaken. Het gaat van hardstyle naar rustige piratenhits. Van die boeren. Ja, daar ben ik echt voor. Ik wist niet waar je was, toen kwam jij daar voorbij. Waar is dit nou dan? Je keek niet eens naar mij. Django Wagner. Django Wagner. Waar is het gegaan? Oh, ja, hartstikke leuk. Ik zie er even... hoe zeg je het nou eigenlijk? Wat stil je nou? De chillen? Of, Ja, gewoon wat chillen, afraden, zo, ja. chillen en opraden. Nou, leuk. Check hier roken. Nou, ga je check, maar... Oké, nou, ik rook ook net, dus... Geweldig. Nou, dit wie het dan wordt even. Correct even. Dit is het outro. Volgens nog een leuk filmpje. Doe dan een... Toen omheen. Volgens mij is je... Stek ook een toen omheen. En abonneer je ook nog even naar 40. Nou, dan geven we nog echt gewoon naar het outro. Outro, hè? Je snapt me misschien, hè? Mooi grapje. Nou, ontje in. Jorn, jongen. Doe shirt wel hoe het tussenkomst denkt. Ik hier even vertrouwen. Tabij. Selecteer paste-stand. Oh ja, kom maar terug net in. Zo. Jorn, jongen, hey, best hè. Vond je nog een leuk filmpje? Doe dan toe omheen. Volgens mij is je abonneren op de Friese vlogger. Dit weer de outro. Best hè. Hé. Zo, daar ben ik van al.